Dit is de graaf aan de Muntkade in Utrecht, vlak voor het gebouw van de Rijksmunt. Hier moet het barren. Een nieuw wereldrecord vierleppen. Wat is die indruk ontnota van dit evenement? Ik denk dat het voor u als sport heel belangrijk is. Dat een Red Bull hierin stapt en dat hij daar wat van maakt. En dit is gewoon een stukje exposure. Ja, je mag wat van en hopen dat we zitten aardig in de lift het laatste seizoen. En hopen dat we nou dat laatste stukje nog pakken kunnen. Moa's nog een uren. Alle leppers worden in de gelegenheid gesteld om even te vielen aan de nieuwe situatie. Het is wel wennen, want de schans is breder, dus je hebt een andere indruk met je aanloop. En daarnaast over het dode punt, door de meer waters heb je veel tegendruk en daardoor spring je anders uit de stok. Dus dat is gewoon anders, maar het is vandaag kijken wie het beste die omstandigheden onder de knie krijgt en het verste kan komen. Wat is er, denk jij, mogelijk? Een goede sprong, 22 meter schat ik in. Ik denk dat je hier 20 meter springen kist. Ja, daar ben ik eigenlijk wel van overtuigd dat alles goed gaat. En dan kist hij de mooie drukken, dan moet het haalbaar wezen. Het is moa's al duidelijk dat er 4 lept worden kan. Eigenlijk alle jongens verbeteren hun PR. Hannes Carrion. Hier in de kwalificatie komt dat 20 meter en 40 centimeter. Deze sprong weer op zich wel goed. Alleen de uitsprong maak ik even niet in mijn hol even iets beter nadenken hoe ik hem inzet. Dus dat is meer een kiepbeweging in plaats van gelijk draaien. 20 meter 40. Ja, soort genomen hè, voor kwalificatie. Ja, kwalificatie wel. Maar de wind, dat denk ik net. Wat worden de winden, je denkt? Ja, wel 21. 21 meter en 1 centimeter, dat is het Nederlands record van Bart Helmholt. Dat is moa's al oertroffen door deze Jacco de Groot met 21.08. En in de kwalificatie leert er nog verder 21 meter 59. Een officieus wereldrecord. Ja, maar dat telt niet. De dingen zijn nu extremer, de sport. Het is leuk, je gaat hoog, maar dat vind ik voor 1 keer leuk. Want de uitdaging, gewoon thuis zullen we maar zeggen, bij onze schansen, is dat je ook controle over die stok moet hebben. Je moet snel klimmen, die stok moet je in balans houden. Nu is het water een stuk dieper, dus je hebt een hele grote kans dat die stok bijna stilstaat. Ja, dan kan elke kip zonder kop een keer bovenin komen en wegkomen. Dat is niet leuk, want dan wordt het een kansspel. Het gaat om dat je ook echt kwaliteiten moet hebben. Dus ja, ik vind het leuk voor een keer te doen en het is natuurlijk bijzonder. Maar als ik thuis ben en gewoon daar 21 meter spring, dan heb ik het veel meer kick en dat is ook veel moeilijker. Het zandbed wordt prepareerd voor de finale. Van de Santjen-deelnemers gaan er uiteindelijk 8 naar de finale, waaronder maar liefst 6 Friezen. Henk Skiewink, intussen 31 jaar, leert een nieuw PR. Hij komt tot 19 meter 87. Safir hier er dus nog niet in West. En wat kan Jacco de Groot, want hij moet weer met 0 beginnen in die finale. Nou, hij zet prima uiteen, want 20 meter 63 betekent dat hij voor eerst de leiding oorneemt. Dan Theus Hopma van eerst hem. En die gaat mooi starig oer en die gaat recht oer. En hij komt uit op 20 meter 72. En hij passeert dus Jacco de Groot. En wat kan de officiële wereldrecordhouder Bart Helmholt met zijn 20.01? Die kan heel heeg in de stok komen. De hand oer het topke, zelfs een uitsprong, maar die gaat uit koers. En wat blijft er dan oer? Net genoeg, 20 meter 48 is goed voor brons. Geen titel hier dus voor Helmholt. En Jacco de Groot, hij gaat uit koers en dus is Theus Hopma de eerste 4ste lepper. Vielt hij nou ook een beetje Nederlands kampioen? Nou, als ik dit gevoel wat volhouden, dan geef ik het Nederlands kampioenschap op mijn scores, het boetenpost. Dan geven we daar nog eens een keer. Ik weet nou hoe het moet. Theus Hopma, de 4ste lepper in Utrecht. Maar jongens in het Heidenskip wordt een echt nieuw wereldrecord lept. Agehulder van Burgum verbetert zijn eigen jongensrecord naar 19 meter en 24 centimeter. Hij is maar jocht wereldrecordhouder.